Venrayse YouTube-fenomenen. Nota IJsselstein overhandigd. Het is vandaag 8 november, dit is het Pelemaasjournaal. Op zaterdag 9 februari 2013 klinkt het startschot van het Venrayse carnavalsfeest met de Heineken Vastelavondsroute 2013. Ook dit jaar zorgen op het Schouwburgplein en op de Grote Markt allerlei artiesten voor de muziek. Om de veiligheid te kunnen blijven garanderen voor alle feestvierders worden er dit jaar toegangshekken geplaatst en zijn glas en blik niet toegestaan op de pleinen. Grote objecten als karren, spandoeken en tapkasten zijn ook verboden. Het buitenevenement dat duizenden carnavalsvierders trekt, blijft wel gratis toegankelijk. Met video's op YouTube je geld verdienen. Het lijkt voor een oudere generatie misschien wat gek. Maar voor de 20-jarige Dylan en de 19-jarige Mert uit Venray is het een fulltime job. 2 jaar geleden begonnen Dylan en Mert met het maken van filmpjes. Ze plaatsten deze op internet en het bleek een succes. De video's werden meer en meer bekeken en YouTube benaderde hen om zogenaamde YouTube-partners te worden. Nu 2 jaar later hebben de jongens samen het snelst groeiende Nederlandstalige YouTube-kanaal, groeit het aantal abonnees met gemiddeld 200 mensen per dag en maken ze video's die wel 150.000 keer bekeken worden. En dat allemaal met korte filmpjes waarin ze zelf de hoofdrol spelen. Hey mensen! We hebben er weer zin in! Dus we maken sketches, we maken ook video's waar we gewoon in de auto zitten, de camera op het dashboard neerzetten en dan beginnen met praten. Dus gewoon pure improvisatie. Maar blijkbaar vinden mensen de conversaties die we hebben al zo grappig dat ze daarna gaan kijken. De doelgroep van Dylan en Mert zijn jongeren tussen de 12 tot 24 jaar. In Nederland zijn de Venraynaren dan ook zeer bekend onder deze jongeren. Naast de stapels fanmail die ze beiden ontvangen, worden ze ook regelmatig op straat herkend. Als we door de stad lopen, dan zijn er altijd wel mensen die om een handtekening vragen of op de foto willen. Of dan krijg je achteraf nog bericht van hey, ik zag jou daar en daar lopen. Het meest bizarre is ja, toch dat we tijdens de YouTube Gathering, dat is een bijeenkomst waar de fans ons kunnen zien. Daar hebben we dan 3-4 uur lang handtekeningen staan uitdelen en dat was wel, dat blijft toch altijd wel een beetje apart. Doordat de Venrayse jongens zoveel viewers hebben, benaderen veel bedrijven de YouTubers om mee te doen aan hun campagne. Dylan en Mert bedenken een concept en verdienen met deze reclame hun geld. Aanstaande maandag vertrekken ze zelfs naar Amerika voor een project. Nou, we gaan in opdracht van Dr. Utker Big Americans naar Amerika om een roadtrip te maken. En wat we precies allemaal gaan doen in die roadtrip is nog een verrassing. Maar alles wordt opgenomen en de video's die komen op ons kanaal. Het fenomeen van YouTubers die hun geld hiermee verdienen is vanuit Amerika overkomen waaien. Hoe lang het populair blijft en Dylan en Mert dit als baan kunnen houden, weten zij met de snelle online ontwikkelingen ook nog niet. We zijn zelf wel echt bezig met het werken naar de toekomst. Dus we zijn zelf wel bezig met nieuwe projecten bedenken, nieuwe strategieën om toch in dit wereldje te blijven. Want het is natuurlijk wel echt super om dit als werk te hebben. Dus we willen ook het liefst zo lang mogelijk doorgaan. We gaan nu de milkshake-vlog afsluiten. Wacht even! Ik hoop dat jullie de milkshake-vlog leuk vonden. En de volgende week dinsdag is er weer gewoon een nieuwe milkshake-vlog. Het Raailand College in Venray opende op dinsdag 20 november officieel het vernieuwde Techniekplein en het nieuwe leslokaal van het Technasium. Met deze nieuwe faciliteiten kan de school de leerlingen enthousiaster maken voor een technische opleiding. Het Technasium is een relatief nieuw onderwijsaanbod voor HAVO en VWO dat gericht is op vernieuwing van het beta- en techniekonderwijs. Inmiddels geven 8 docenten lessen aan het Technasium. Aan de leerlingen van de 9 brugklassen HAVO-VWO, maar ook in de vervolgklassen. 4 jaar geleden werd het vak geïntroduceerd op het HAVO en volgend jaar doen de eerste HAVO-leerlingen eindexamen. Vanochtend overhandigde de werkgroep Kern- en Toegangswegen IJsselstein een concretiseringsnota aan gedeputeerde Erik Koppen en Noël Lebens en wethouders Ike Busser en Lucien Peters. De nota is een voortvloeisel van het dorpsontwikkelingsplan en bevat de wensen en eisen wat betreft het ontwerp in IJsselstein. De werkgroep is al vanaf 2010 bezig om verbeteringen aan te brengen in de kern- en toegangswegen van IJsselstein. In de concretiseringsnota is veiligheid een zeer belangrijk thema waar de nadruk op ligt.
Maar vooral fietsers en voetgangers die delven in IJsselstein het onderspit. Want zowel als je kijkt rondom het Lovenplein vanuit de Timmermansweg, waar vroeger de tanks vanuit het mobilisatiecomplex voorbij raasden. Ja, het grote verkeer heeft daar de nadruk en bij de provinciale weg is dat sowieso al het geval. En de voetgangers en fietsers, ja, die moeten zich er overal, en schoolgaande kinderen, maar ook steeds meer ouderen die we krijgen met de vergrijzing, die moeten daar zeg maar een weg in zien te vinden. En dat is eigenlijk een beetje het omgekeerde van wat het zou moeten zijn. Vandaag stelde de werkgroep ook vragen aan de provincie en gemeente over de verdere vormgeving en tijdsplanning van het project. De voorzitter is tevreden met de antwoorden van de gedeputeerden en wethouders. Ik ben eigenlijk wel tevreden, want we praten nu vooral over hoe kunnen we dit in de uitvoering en financieel technisch plooien. Want we zaten nu het is niet de vraag of ze het gaan doen. Dit gaat zeker gebeuren, maar het is vooral in wat is de fasering, wat pakken we samen op en wat moet vooral provincie en gemeente gelijktijdig doen. En daar hebben wij ook een rol in, want wij weten wat de impact is op het dorp. Dus, en ik ben heel blij met de toezeggingen, dat vooral ook vanuit de provincie, dat ze, als het ergens zou knellen bij de gemeente qua uitvoeringstechnisch dan, qua financiën, dat zij daar ook wel handreikingen willen doen om het dorp en het plan er niet onder te laten lijden. In 2013 gaat het plan in de begrotingscyclus. De werkgroep gaat ervan uit dat de eerste stappen in de uitvoering in 2014 zullen worden gezet. Tot zover dit Belemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo dadelijk krijgt u nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vrijdag blijft het droog en zijn er enkele wolken, maar ook flinke zonnige perioden. Later op de dag komt er sluierbewolking. De middagtemperatuur bedraagt 11 graden. Zaterdag is het overwegend bewolkt en er zijn langdurige perioden met regen. Het wordt iets warmer met 13 graden. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.